je linkerbeen of je rechterbeen dat al in de groepsfase zit? Ja, allebei nog niet. We moeten nog uit. En 3-1 is een goede uitslag. Niet top, maar wel heel goed. En, wat was wel top geweest? Ja, iets meer 4-5-1, maar, of 3-0. Jammer van die corner natuurlijk. Alleen de tweede helft kwamen we iets meer onder druk. Iets minder gevoetbald, dus dat moet wel beter. Anders kom je uit wel onder druk. Zeker met hun publiek erachter. Had jij van nou, ik had het idee dat jij die solo altijd lekker door het midden heen en zo. Gaat echt goed, maar ik heb de statistiek er ook niet bij. Maar ik had het idee dat jij vandaag meer balverlies hebt dan dat je normaal leidt. Denk je dat dat klopt? Ik had één keer had ik een dribbel dat team afpakte. Dat valt dan ook op natuurlijk. Die was jammer. En paasjes naar de verkeerde? Ja, ik denk dat het wel meevalt, maar wel meer dan normaal, zeker. Je viel het op omdat het normaal wel goed gaat. Precies, nou dan moet ik zorgen dat het de volgende keer allemaal goed is. En dit Ajax, als het goed loopt, ja, hoe voelt dat om daarin te staan op het veld in dit team als het loopt? Ja goed, ik denk dat het bij elk team goed voelt als het loopt, maar wij, wat je zegt... Als het bij jullie loopt, loopt het wel extreem goed? Ja, we hebben veel goede spelers en als iedereen in vorm is en de bal echt wil hebben en dynamisch is, dan kan het er heel mooi uitzien, ja. Dus je hebt een voorselectie voor het eerst en dat voelt... Ja, goed. Goed, gewoon goed. Ja, mooi, heel mooi. Heb je ooit getwijfeld? Ik kan me voorstellen bij jou dat je denkt van nou ja, op een dag dan is het zover. Dat je niet aan twijfelt dat het ooit gebeurt. Of schat ik dat verkeerd in? Nee, het Nederlands zelf blijft altijd heel speciaal. Dus als je er dan voor de eerste keer bij zit, ben je gewoon heel blij. En jij hebt toch nooit bij jezelf gedacht van oh, ik ben heel benieuwd of het ooit een keer ervan gaat komen? Jawel, tuurlijk wel. Ik ben 21 ondertussen. En, de hele wereld roept Frenkie de Jong en jij denkt ik hoop dat ik een keer bij het Nederlands zelf dan mag. Ja, tuurlijk hoop je dat, ja. Wat mooi. Hoe kwam het? Hoe hoorde je het vanmiddag? Mijn zaakwaarnemer belde me, toen hoorde ik het. En dan, eerste wat je doet, wie bel jij dan weer? Nee, ik was met mijn vriendin, dus haar verteld en dan weet je wel, feliciteren, dat soort dingen. Moest je huilen? Nee. Moest jij huilen? Nee, ook helemaal niet. Het was voor selectie ook, het is niet de definitieve. En toen kreeg ik allemaal berichtjes van mensen.